3, 4, 5, hey, 6. Goed. 1. Het sloeproeiseizoen is weer begonnen. Vandaag de eerste wedstrijd op het Veerse Meer. En dat is aan Bikkelo. Zeker in dit hongerweer. De race die omvat 12,1 kilometer. De snelste sloepen zullen hem in 1,5 uur kunnen roeien. Wij roeien er iets langer over omdat we een wat zwaardere sloep hebben. We roeien voor de eilanden van de gemeente Veren en Noord-Beverland. En het is een soort acht en de grootste lus is om de haring vreten. Maar we gaan 3 keer langs het startschip zodat de toeschouwers voor Veren ook gelegenheid hebben om de sloepen te zien. En ja, sloeproeien. Ik heb wel eens meegedaan in Bruinisse. Dat is een eitje, hè, 12 kilometer. Oeps. Hang aan dat hout. 7, kom op Loren. 8, nog 2. Voor sommigen lijkt het een eitje, maar met deze weersomstandigheden zou het toch wel wat zwaarder zijn als normaal gesproken. Eerste wedstrijd van het seizoen, begreep ik. Ja, en goed afgetraind, dus dat wordt een makkie, denk ik. Ja? Ja, denk het niet. Nee, we liggen pas in het water, dus het is de eerste wedstrijd en een paar keer getraind, een paar weken en we gaan het wel zien. Wie is hier de beul? Daan. Daan hier zo. Dat is, Kees Jon. Er is één de beul altijd, hè? Die moet toch de boel aansturen? Ja, Die moet schreeuwen en schelden en... Nou, dan moet je bij die wezen, hè? Dat is de stuurman. Nee, die naar gebukt staat daar. Dat is de beul. Jij bent de verschrikkelijkste man in deze boot, hoor ik net. Nee, totaal niet. Nee, helemaal niet. De stuurman die geeft het aan. En dat is de beul. Die zweept iedereen op. Die motiveert iedereen. Je ziet er zo lief uit. Vind ik ook maar. Nee, ik ben de beul niet. Het is toch echt hij. Jullie wijzen allemaal naar elkaar. Maar de stuurman, die geeft het ritme aan, hè? Ja, dat klopt. Maar ik ben eigenlijk maar stuurman voor 1 keer. Dus ja. Het is een nieuwe functie voor jou vandaag. Ja, eigenlijk wel. Dus we gaan zien hoe dat loopt. Ik wil de beul horen! Ja! 3, 4. 1, 2, en pak de slag. 3, 4. En die Zeeuwse Denen, dat zijn tough bitches, kan ik het zo zeggen? We zijn geen bitches. We zijn best wel aardige meiden, maar we kunnen wel een slagje roeien, ja, inderdaad. Ja, ik zie ze soms verschrikkelijk afzien. Ik kan precies zien aan wie, ik ken ze natuurlijk inmiddels al jaren. Ik weet precies wie er het moeilijk heeft, wie het even nodig heeft om wat extra te drinken. Bakboord bij op. 1, 2. Die meiden ook, die willen allemaal voor elkaar werken. En als je dan zo ver wil gaan voor elkaar, dan kan je een hele goede prestatie neerzetten. Je doet het niet zomaar even en het is toch een boot van 1380 kilo wat je vooruit moet trekken. Dus ja, daar hebben we wat. Maar je hebt een team daarvoor en een goede stuurvrouw. Hey, mannen! En dan zo snel al geëindigd, zo'n klein stukje. De beul! Het viel me een beetje tegen, hoor. Oei, is het zo erg? Het
ging niet echt goed, maar ja, eerste wedstrijd dus... Het leek best wel dat jullie voorop lagen, maar dat wil niks zeggen natuurlijk, hè? Nee, want dat heeft allemaal met te maken met gewicht van de boot, hoeveel roeiers erin zitten. En, nee, winnen hebben we niet gedaan. Middenboot, hopelijk. Mooi weer om te roeien. Hagel, regen, wind, storm, zon. Perfect. Nou, perfect. Getverderrie zeg. Wat een hagel kwam er uit de lucht. Ja, bij sloeproeien wordt het een beetje slecht weer. Ja, hagel. Een beetje zeer aan mijn bolletje, zeg maar. Een beetje wind en hagel, dat is... een beetje hagel is wel prettig dan. Helaas. Nou, je krijgt het vol in je gezicht, dus dat voel je wel. En op een gegeven moment wordt het ook moeilijk om naar je blad van je riem te kijken. En op elkaar te letten. Dus ja, de omstandigheden helpen daar niet mee. We moeten dit jaar weer ons kampioenschap verdedigen. We zijn Zeeuws kampioen, al een aantal jaren op rij. Dus nou, we hebben denk ik een goede start gemaakt. En hoe belangrijk is het dan, zo'n wedstrijd als deze, om daar een goede start te maken? Nou ja, als je bij de voorsprong begint, dat roeit prettiger, hè? Mag ik nog even de vingers zien, de handen? Ja. Een paar flinke bloedblaren zie ik. Flink bloedblaren op, ja. Dus eentje ging er open tijdens het roeien. Dus dat is lekker. Blijft lekker plakken aan je riem. Ook een kwestie van te weinig trainen. Tenminste te weinig, maar nog niet getraind, zeg maar. Ja, dan roei je handen over. Maar... Nu aan de borrel zie ik wel. Ja, dat hoort erbij. Ja. Dit was niks voor jou dus? Nou, de volgende keer roei ik wel. Dat gaat beter. Ja, de eerste kick hebben we weer te pakken. Want het is toch altijd een beetje adrenaline en doorgaan. Heerlijk. Dus het belooft weer wat voor het komende seizoen.